Breaking Mol nieuws in Wie is de Mol land. Yo mensen, welkom bij deze extra Wie is de Mol video. Ik heb de aflevering nog een keer bekeken en er zijn mij weer nieuwe dingen opgevallen. Goed, als je de video leuk vindt, doe dan even een blauw duimpje omhoog. En laten we dan maar snel beginnen met deze extra hints en theorieën video van aflevering 6 van Wie is de Mol. Allereerst heb ik nog een hint van de afleveringstitel Golfbeweging. Deze hint is gevonden door Instagram account widm-hintsx. Als we kijken naar het moment in de aflevering dat de jetskis worden getoond, dus met de timelapse, en dit vervolgens wat vertragen, lijkt hier een bijzondere boodschap te zien. Het woord mol, dus M-O-L, lijkt zich namelijk te vormen in het water door de jetskis. Degene die dit waarschijnlijk aan het varen was, deze route, was Freesia, aangezien ze weinig op beeld is. Ze wordt niet laten zien bij de boten, weinig. Aan het einde wordt ze wel laten zien bij de boten. Maar die tussenstukjes wordt ze weinig laten zien bij de boten zelf. Misschien heeft ze dit als mol ook wel geoefend met de jetskis en is ze zo snel met de jetski omdat ze het vaker heeft gedaan. Dan heb ik toevallig net nog iets gevonden wat kan leiden naar Everon als mol. Als we namelijk alle afleveringstitels van aflevering 1 tot en met aflevering 6 in een kort schema zetten, dan zien we iets heel erg raars. Als we namelijk de eerste letter van de eerste afleveringstitel pakken, dus de D van de tijd zal leren, vervolgens de tweede letter van de tweede afleveringstitel, de derde letter van de derde afleveringstitel, ETC, dus lekker door zo, dan zien wij iets heel geks. We zien namelijk de letters D, W, E, M, I en E verschijnen. Daar zouden we aan het einde van het seizoen met nog twee afleveringstitels erbij, WIDM Everon van kunnen maken. Het lijkt mij in ieder geval een best wel goede hint. Maar er zit één maar aan. Aflevering 9 en 10 hebben natuurlijk geen afleveringstitels. Dat zijn namelijk de finale en de bekendmaking. Of in dit geval dus de ontmaskering. Maar daar kunnen we dus niet zo heel veel mee met deze hint. Dan springen we naar het einde van de tweede opdracht, reddingsactie. Hier lijkt Rick ons namelijk een boodschap te geven door middel van zijn praatjes. Waarschijnlijk heb je deze al gehoord, dat kan zo zijn, want Siem heeft hem behandeld, Max heeft hem behandeld. Rick zegt namelijk dat de kandidaten door middel van hun leider in hun midden de opdracht goed hebben uitgevoerd en geld hebben verdiend. Vervolgens zegt hij even daarna dat de kandidaten ook weer genoeg kennis hebben over de mol in hun midden. Dus kan dit slaan op Everon als mol, aangezien hij ook de leider was. En de leider wordt precies hetzelfde genoemd als de mol. De mol is in ons midden en de leider is in ons midden. Er werd ook goed geluisterd naar de leider in jullie midden. Misschien nog wel belangrijker is dat jullie weer een nieuwe informatie hebben over de mol in jullie midden. Gebruik dat zo meteen goed voor de test. Het is een erg verdachte uitspraak en hierdoor zijn mijn verdenkingen ook echt helemaal de andere kant opgeschoten. Ook het Instagram-account De Jacht naar de Mol heeft weer de biechttijden van de kandidaten erbij gepakt. Daarin zien we dat Everon in aflevering 5, dus in aflevering 5 zelf, de minste biechttijd had en Kim de meeste. Kunnen we ook al conclusies uittrekken natuurlijk. Maar als we dan kijken naar de totale biechttijd van alle kandidaten, zien we ineens een heel vreemd voorval. Want Letitia heeft ineens de minste biechttijd van hun allemaal. Daarnaast zien we dat van alle afleveringen hiervoor, dat Kim Lian de meeste biechttijd heeft gehad van alle andere kandidaten. Dus wat kunnen we hieruit concluderen? We kunnen hier conclusies uittrekken dat Kim dus waarschijnlijk gewoon helemaal niet de mol is, omdat zij zoveel in beeld wordt gebracht. Ze doet hele verdachte acties die de makers expres in beeld laten zitten. Denk bijvoorbeeld aan het drinken uit die fles. Daarnaast kunnen we Letitia wel wat hoger zetten als mol zijnde. Maar zelf
denk ik niet dat Letitia de Mol is. Aangezien zij aan het einde van de vorige executie keihard moest lachen. Dan denk je misschien, maar dan is het toch juist de Mol? Zij moest lachen omdat zij heel het spel uitging. Zij had haar vrijstelling ingezet tijdens de test. Als we kijken naar haar verdenkingen van de afgelopen testen, dan zien wij dat zij heel erg op Sahil en Kim samen tunnelt. Dus het kan zo zijn dat ze zo hard moet lachen, dat ze blij is, dat ze haar vrijstelling juist heeft ingezet en dat ze hierdoor dus ook voor ons zeg maar niet meer de mol is. Stel, zij zat nog deze aflevering zonder vrijstelling en zij had op Sahil gegaan, want zij denkt waarschijnlijk dat Sahil dan de mol is, dan zou zij misschien wel zijn afgevallen. Je kunt hier alles mee doen met deze theorie, maar onthoud dit zeker in de komende weken en zet je punten niet op Letitia. Nou, dan tot slot nog een goede en sterke hint van het Instagram-account. Mollenjagers natuurlijk weer, mollenjagers. Als we namelijk alle codes op volgorde leggen die we te horen krijgen in de eerste opdracht, dus de codes die op de pijlen staan, maar ook de codes die worden geroepen en zo, als we die op volgorde leggen, dan krijgen we vier hele rare codes. Die vier codes zijn als volgt: 319, 276, 327 en 204. Als we per losse code de getallen uit die code bij elkaar optellen en dan in alfabet, komt die in alfabet omzetten, dan krijg je dus getallen en dat getal zet je dan vervolgens om in de letter. Dan komen we uit op de letters M-O-L-F. Wat kunnen we hier uitleiden? Mol F. Dus Mol Freesia. Een sterke en goede bedachte hint. Nou, wat een mond vol woorden weer deze aflevering. Dan was dit alweer de tweede, korte, misschien lange hints en theorieën video van aflevering 6. De video van aankomende aflevering, dus van aflevering 7, die zaterdag zal komen. Het kan zijn dat die misschien wat later online komt dan normaal. Dus over later bedoel ik dan bijvoorbeeld op de maandag om 5 uur of op de zondagavond. Het ligt er een beetje aan, want ik zit met omstandigheden. Voor nu, bedankt voor het kijken naar deze video. Sorry ook voor de lange uitleg aan het einde nog eventjes. Dan zeg ik abonneer voor meer en dan tot de volgende keer. Laters.